Het nieuwe natuurgebied is een verbindingszone tussen de Grutte Wielen en de Zwemmer. En uiteindelijk het Lauwersmaargebied. Ik denk dat dit een hele goede verbindingszone is met een hele grote wetter. Dus watergerelateerde planten en dieren die zullen hier heel wel bij varen. En ik meen de uitwisseling van de gebieden tussen de Grutte Wielen, Sippenven, Zwergen en Lauwersmaar. Een van de partners bij de ongelis is Wetterskip Friesland. Ze hadden er een soort werk van aan, want het wetterniveau moet hier oorswezen als bij het boerenland de Voort Nuist. Maar het wetterskip had er ook groot belang bij. Natuur heb ik altijd een soort wetter nodig. De verbinding is ik met de Verlomster boezem. En die Verlomster boezem die kan het wetter heel goed vasthouden in tijden dat wij hege wetter hebben. En dan zijn er ook nog gebieden die hier vol rennen kennen. Dus daarmee is dit gebied wichtig om in tijden van een soort wetter hier het wetter op te vangen. Het gebied de Kliendobbe is het officieel openen. Maar helemaal aan is het nog net. Maar hierachter lijkt het wel clear, maar er komt nog een hele meter wetter bij. Want het met stadig gewoon hier het gebied inrennen. De Vlamsterboezem stiet een hele meter hoger, dus daarmee komt het wetter tot vrij dicht achter mij. Het bijzondere aan deze nieuwe natuur is dat het net beheerd wordt terug bij gelijks het Frieske Geer of steeds bosbeheer, maar door de boeren zelfs. Dat is bijvoorbeeld rijdsnijden in een bepaalde volgorde. De verruiging met zich zingen. Mocht er opslag van wielig en bjemkegort plakvinden, ja, dat jet net dus in dit type natuur als het ware. Dus daar moet je eigenlijk aan denken dat ze het waar maken. Je hebt een wetterheen dat ze voor de drukte mij.